Daar in die hoeken, Ipe. Zie, daar is wel wat hinnescoot. Ga je zitten mee? Haal maar een mat van. Een marmot? Twee cavia's. Cavia's. Ja, hier hebben we je, ja. Oh, dat is mooi, jongen. Een mooie egel. Ja? Ja, Nou, ik ga er door. Kom maar. ja, nou, Mooi, een mooie grote. volwassen egel. Ja. Mooi op gewicht. Mooi, Ipe. Hij mooi zwaar. Hij zit al direct in elkaar. Skitterend, man. Geweldig mooi. Ja, hoor. Wij gaan er allemaal heen, hè? We gaan met deze egel die we vangen hebben, die gaat in een egelkuist. En die wordt verhuisd een 100 meter, een paar 100 meter verder. Een egel die 800 gram. Is hij onder de 800 gram, dan wordt hij naar de, want dan overleeft hij de winter niet. Nee. Dan gaat hij dus naar de vogelhelling. Maar dat is de natuur, toch? Ja, eigenlijk wel de natuur, maar we zijn hier nu toch bezig. Nou, Ja, pak maar in pak de hele- gewoon, juist, de juist, hele juist. handel op zo. En dan zet hem hier mooi in. Nou, En dat is een winterbestendig dit is kastje. een winterbestendig Dit is kost. een winterbestendig op. De ingang zit aan die kant, ja. Gaat de deksel erop. Ja, deksel, deksel erop. Nou, Poppetje erin. Kistje deel. Nou,